twee kattenbelletjes. 1 voor mijn werster. Hoi Dieneke, alles normaal. Boven de gang zuigen en mijn bed verschonen. Beneden de vloer dweilen en de afwas doen. Maar de vaat in het druiprek laten staan, want je zet de dingen altijd op de verkeerde plaats. En dan is het huis wel schoon, want dan ben ik veel tijd kwijt met zoeken. De envelop ligt in de onderste la van het bureau op de studeerkamer. Ik ben niet voor 4 uur terug, want ik ben naar Danielle haar verjaardag. Ze wordt al 37 jaar. Zielig, hè, voor zo'n jonge vrouw. Groetjes, HD. Hallo, Els. Ik ben bij je langs geweest, maar dat weet je best. Ik heb 10 keer gebeld en door de brievenbus geroepen... Wees niet bevreesd, ik ben het. Dat moet je gehoord hebben. Want door de brievenbus kon ik ook zien dat je in de kast zat. De kast op de gang. Je hond zat ervoor en die wilde er ook in. Het geeft toch echt het gevoel dat ik niet welkom ben. Ik ga nu weg, maar ik geef eerst een harde trap tegen de voordeur. Boink, dat was het. We zijn al bijna aan het einde, maar er is wat oponthoud. Alweer 1 jaar voorbij. Het is zo langzamerhand elke dag vaderdag. Daar schiet ik niks meer op, want ik ben al opa. De huisarts heeft verleden week mijn lengte opgemeten en vandaag om een of andere reden weer. Ik ben alweer gekrompen. Als dat zo doorgaat, pas ik straks in een verhuisdoos. Allemaal pacifisten. Dat hoeft tegenwoordig niet meer, want met die rappers heb je helemaal geen oorlog meer nodig. Zou jij het leuk vinden als je een keertje een moord hebt gepleegd en het staat meteen op bewakingscamera's? Dat zou je toch ook niet leuk vinden? Volgens de wet hebben wij ook recht op privacy. Waarom brengt Renault in Jezusnaam nu een auto op de markt in de vorm van een cola blikje? We zijn al bijna aan het einde. Er is nog wat oponthoud. Het leven valt mij wel mee. Ik lig nog niet op de IC en verlies bijna geen bloed, dus het gaat wel goed. Nou hebben de buren aan mijn linkerkant ook al een hond. Het wordt steeds erger. Nederland is bezig te verhonden. Ik verhuis naar Londen. Dat zeg ik niet alleen maar om het rijm, maar ook voor de lol, want het is onzin. In Londen heb je nog veel ergere dingen, zoals Boris en Brexit. Je kan wel alles vergoeilijken, maar de Belgen zijn toch eigenlijk allemaal mislukte Nederlanders. Tegenwoordig ben je vooral een grote held als je durft te zeggen dat je heel onzeker bent en niks durft. Mooi voorbeeld, ikzelf. Over manetjes zonder drempels kan ik kort zijn. Daar stappen moderne paarden zo overheen. Er is geen paard meer die daar last van heeft van drempels. In tegenstelling tot motorbendes en andere grote ondernemingen houd ik mij verre van goede doelen. Wie zich in het openbaar bezighoudt met weldoen, doet dat om zijn slechte inborst te verbergen. Het allerakeligste van natuurbeschermers is hun overdaad aan gelijk. Dat kunnen gewone mensen niet verdragen en daarom nemen ze kunstgras. Ik blijf ook uit de buurt van al te menslievende songs met de boodschap alles is van iedereen. Als alles van iedereen is, blijft er voor niemand wat over. De gemeente heeft het te druk met de plantsoenendienst en de zorg. Daarom halen ze de glasbak weg. Voortaan moeten we ons glas zelf smelten. Nou, dat weer. Zeg, hou eens op met betuttelen. Als ik toch zin heb om iemand overhoop te schieten, dan moet dat toch kunnen. We leven in een vrij land, hoor. Mijn volgende plan? Ik ga alle teksten van de Beatles van nieuwe muziek voorzien. Hun tekstjes zijn prima, maar die muziek waardeloos. Er is maar 1 ramp op aarde die nooit zal plaatsvinden. Een treinongeluk in Railway.